plakken deur en veel mensen verdronken. De beeldens van het eerste uur hadden het zwaar te verduren. Zie je, zo begon vanavond de 25e mei 1991 om 8 uur de eerste helft van een voetbalreuring. En nou zullen wij eens eventjes luisteren hoe het eindigen zal met de verlenging. Waar praten vreden met de naam.
ons in het hart. Op de plaat weer staat de pronken, met onze kleuren wit en zwart. Het is een grote wereld, op de wereld alle gaat. Wat gebeurt, dat wordt verloren, die weet niet door, als het gaat. Het is een grote wereld, op de wereld alle gaat. Wat gebeurt, dat wordt verloren, die weet niet door. Dames en heren, ik wou graag dit fijn als het kind mij nog één keer hebben. Dit is 60 jaar VV Chantalle in alle glorie. Wil je nog één keer zingen met me? Ja? Daar gaat het. Dames en heren. Nee, we gaan nog. Roel wil een gedeur gehad. Ik wou graag een enorm applaus voor die mensen die vanavond goed gedaan hebben. Fantastisch. Ik ben er zeer blij mee. Ik was een generaal, maar ik denk dat je in alle gevallen zin aan moet houden. Rudolf? Ja, ik denk dat je alle zin aan moet houden. Ik wou ook graag even ons regisseuse, moet ik dat zo noemen? Waar is Nel? Waar is Nel? Nel de Jong. Tante Nel. Ja, Nel de Wist. Ik wou dit even zeggen, dames en heren. Natuurlijk hebben al deze amateurs geprobeerd er alles van te maken, maar het had niet mogelijk willen kennen zonder de deskundige leiding van Nel. Nel, hartstikke bedankt. Ik heb trek op wij zitten allemaal. Vanavond zitten we hier voor een kleine 400 mensen. Ik was dankbaar dat Jim hier met 130, 135 mensen aanwezig waren, maar vanavond is dan een kleine 400. Ik heb er zin aan en ik hoop.
worden te betalen onder de busjes aan een uitvaart. Maar eens is die vrouw ook voor op dat voetbal natuurlijk. Dus wat iedereen zegt, met in de contributiegeld, dat de waardigheid in een oude kachel in de kok. Maar ja, daar soms, op een mooie dag kwam er een voorman, meisje vrouw en de deur. Klein beetje moe van om hier weer uit te leggen dat wij wel uiteraard een bedrag beschikbaar gesteld hebben, maar dat dat niet meer recht heeft als dat wij op andere klachtideen hebben. En ik heb ook wel eens het gevoel dat men ook achter het zeggen en uitleggen naar niet loopt. Het tweede misverstand is dat men denkt dat alles wat omzet wordt voor de voetbalvereniging is. En ik weet dat het juist aanzien is. Zo heeft elk van deze leest in dat ook deze gemeente de komende jaren vast bezuinigen moet. Over 3 jaar maar liefst 4 ton. Dat is niet niks en ook de sport die zelf daar een bijdrage in leveren moet. En toen weer van de week in de raadsvergadering praten over die bezuiniging. Toen worden al direct door een raadslid de kantinehoudende vereniging genoemd. Ik heb de toeslag dat het niet altijd liep en niet uit is zo liep, maar zo men het zelf vindt. Nou denk ik wel dat deze vereniging nou niet de allerlaatste binnen, maar ik heb wel zorg dat zo vaak spieken er nog vergeten wordt dat het krijgt deze vereniging binnen die een heel groot presteren op het gebied van zijn werkzaamheid. En dat is denk ik heel jammer. Zo is ook door de voetbalvereniging samen een nieuwe oefengroep aangehouden en is de voetbalaccommodatie uitgebreid zonder dat de gemeente dat geld kost. En ook vind ik het een mooie zaak dat alle bezuinigd worden moet, dat dan de zwaarste, de sterkste schouders de zwaarste lasten dragen. Dan vind ik wel dat het gebeuren moet op basis van het hart en niet op basis van veronderstellings. En ik heb er vertrouwen in dat ik met mannen in goed overleg wel uitkom. Namens het gemeentebestuur wil ik en het bestuur van de voetbalvereniging Zendam, maar ook de leiding van harte feliciteren met het 60-jarig jubileum. En ik hoop dat ze vanavond met mannen een hele gezellige avond hebben zullen. En dan moet ik nog even één ding van het hart van. Ik zie een douwer achter de video staan. En ik denk niet dat hij het zelf weet, maar ik ben jaren fan van hem geweest. Dat kwam door zijn beschrijving van de wedstrijd van het vierde. En het voordeel van die beschrijving was dat de mensen een beetje eigen worden. Ten eerste hoef je niet naar de wedstrijd, want je kon wel lezen hoe het gebeurd was. En als je dan even de ogen dicht deed doen, dan sta je dat zo voor je. Maar je had ook het gevoel dat je de voetballers persoonlijk kende, want je wist wat ze afdoen, je wist wat ze aanhouden. En na het voordeel was dat je ook direct op de hoogte waren van wat er niet alleen plaatselijk, maar ook buiten deze gemeente en zelfs buiten het land gebeurde. En ik wil hierbij wel zeggen, en ik denk het moet nou een aanspreek nooit weer geleden, dat ik na altijd niet onwennig ben van douwe systemisch en van vierde, want ik weet niet anders wat met namens te maken gehad heeft, maar na douwe opgehouden is ook het vierde opgehouden. En daar ben ik altijd na onwennig van. Elke week weer. Dank u wel. Dames en heren, ik heb nog een kleine toelichting nodig met betrekking tot aanwezigheid. Normaal gesproken is het zo dat bij dit soort gelegenheden
60 jaar bestaan, dan kan de voorzitter van de KNVB afdeling Friesland niet gaan. Dat is Hans Lechterhuis, de voetballer onder die kennen. Hij is burgemeester in Oosterwolde en die man had niet aankomen wil, maar ik heb hem dat verhinderd. Want ik heb hem opmelding en gezegd, ik heb gehoord dat het dan 60 jaar bestaat en ik zou graag het voorrecht hebben willen om hier te komen om je te feliciteren. Hij zei onder één voorwaarde. Die waren natuurlijk vanzelfsprekend, namelijk dat het in die nooit bepaald hoeft in het beeld. Ik zei dat dit het makkelijkste wat een voorleving is. Dus vandaar dat ik hier sta en in de beeldje toespreek. En ik vind het heel bijzonder dat ik op dit moment bij het vierde kampioen is. Dan hoor ik joden dat het vierde niet meer bestaat. Nou, hoe zit dat dan? Ik dacht dat het vierde kampioen was. Hoor je dat nou de vierde? Ja, de vierde. Mooi. Nou, ik ben een kampioen en volgens mij ben de C1 in de tweede klasse van de senioren kampioen was. Nou, als je dat zo op een rijtje zet, dan denk ik, en aan het eerste dan eindigt op de vierde vlak en het tweede op de derde vlak, dan zeg ik, volgens mij zit ze dan prima in de lift en nog een paar jaar, dus ze ben ook weer wat in de KNVB. Niet dat het noodzakelijk is, want ik krijg zo goed in de FVB voetballen, maar had ik dat zo graag willen, volgens mij kom je in de lift met de deur inzetten en tussen animo. Van harte gefeliciteerd nogmaals het bestuur en de leden van de vereniging. En ik heb het bijzondere eer en genoegen om naast dus algemene felicitatie aan het bestuur natuurlijk ook een cadeau aan te bieden. Nou heb ik eventjes de assistentie nodig. En ik zou eigenlijk vragen willen aan Marine, maar ik weet niet dat het voor u komt. De organisatie volvragen zou even dat cadeau aan. Ah, daar komt het dan, precies. Dus ik wou de voorzitter Bouwens Bier, die ja, die is hier weg. Ik heb een voetbalveld met hem. Een voetbalveld. Dus de woning die hier komt doen natuurlijk, maar ik denk dat daar je er nog wel iets bij gegeven. Dit cadeau dat wordt maar even inpakken. Dankjewel. En ja, ik weet niet dat je met cadeau van de KNVB. Een mens, nee. Wat er is? De
Hij doet het, dames en heren. Het is praktisch 8 uur. Ik wil maar beginnen. Ik heet je hartelijk welkom op deze jubileumavond, 60 jaar bestaan van de voetbalclub Zentam. Eigenlijk moest je hier ook even staan, want je doet een prachtige zicht. Als je zo die zaal in ziet, 385 mensen, achter zit de jeugd op barkrukken, zoals het nou staat, kun je direct alle gehouden. Die geloof Jan Malt, met zijn drummer gaat het welkom hier. Overdagen van de receptie en de zeer keurig in Bergdijk. Daar waren we zeer tevreden over. Ik neem ook aan, Jan, dat komt vanavond ook gelijk. Al het mee, dan drum je hem nog even op. Verder heb ik een paar mededelingen. Dat is in een pauze, dan houden we een verlating. Met prachtige drie. Dan zijn we ook wel even de beenstrekker willen denken. Ze vinden hem wel de dames. Bij een gisteravond hebben we dus eigenlijk de generale repetitie gehad van de revue. Maar dat waren eigenlijk ook een uitvoering. Maar er waren meer dan 130 mensen. En toen is het geweldig ding. Hierachter op je ding, ik heb er weer alle vertrouwen in. Ze kennen het. Ik ben enthousiaste acteurs en actrices die dus goed bezig zijn. Dan is er nog even een verzoek. Er mag helemaal niet rood worden tijdens het optreden. Ik denk dat dat een hele goede zaak is. Krijgen we echt nog voor. Ik wil eigenlijk speciaal even welkom heten. De heer en mevrouw Dankert, als burgemeester mevrouw. Fijn dat je er ook even bent. Ik hoop dat je met nou een hele mooie avond krijgt. De overdag is fantastisch waar. Het eten was prima in orde. Dan weet ik alle hulde al wie we met zijn staf nou alvast even toeroepen. Ik zou zeggen, dames en heren, laten we beginnen. Succes hier achter de doek. Je doet goed je best. Ik wens iedereen een hele plezierige avond. Dank u wel. In het jaar 1505, de 22 februari, sloot hertog Georg van Saxen te Leipzig een overeenkomst met Thomas Beugelaar en de broers Jacob, Floris en Dirk van Wijngaarden voor het bedieken van het opwilde land ten noorden van Belgium en Betuwe. Werklui uit Holland togen aan het werk met scheppen en kruiwagens. In 1508 leidde die te dan. Op 1 november 1570 wordt het Sediki zwaar op de proef gesteld door een verschrikkelijke orkaan. De dik brak op veel plekken deur en veel mensen verdronken. De Bilkert van het eerste uur hadden het zwaar te verduren. Alles op respect.
het beeld. Uitzonderlinge gratie. Ter bevordering der welvaart en bloei van de wildlanden wordt toegestaan. Om de Sint-Anna-parochie jaarlijks de tweede dinsdag na de 12e mei een vrije jaarmarkt te mogen houden. Onder belofte van vrij en vastgeleide en veiligheid. In het onbelet verkeren en hanteren. Koopmansgewijze, mits, geven het daarvoor, jaarlijks 3 ponden van 40 groten Vlaams geld. Aan Philips, koning van Spanje, graaf van Holland, heer van Friesland enzovoort. Zegt het woord, zegt het woord. Rechtsom, keer. Nou, die jaarmarkt, die kwam er. En die is er aan 1931 na. Het was eerst een met van niks. Maar de laatste jaren hebben wij er ook een kermis bij gekregen. En deze kermislui komen met hun negotie in het schip en leggen aan in de Kooipaard. En als ze het aan die het hebben, dan voetballen deze kermislui tegen ze dan de buurters. Nou, ik zilver 40, dan ken ik straks de met ook nog even op. Zie je wel, plaats de jongen er ook aan. Hoi. Hartstikke idee, dit is weer zo'n tamme met. We winnen weer prijzen te verdienen. 3 keer gooien voor een dubbeltje. Allee, kom naar de ballen gooien. Zo weet, als ik klaar de jongen, zal ik alles omgooien. Blijf maar zo weer, vrouw. Ja. Ja, dat is waar. In de hand. Ja, maar dat heeft toch wel de lichaam, maar je bent aan voetbal. Voetbal, wees. Nou maar eens proberen. Ja, met de kerkenbal. Je hebt echt weer een bal. Nou, dat niet eens hier weten, hè. Maar die waren er nog meer allebei. Nou, Sieber en de Koer, Erjen van der Ploeg en ook. Jongens van Sloep op. Ja, die waren er ook bij. Maar zij winnen al weer met de ballen, jongens. Nou, dat is stadslui, hè. Hebben zij niet bij Frisia zitten? Ja, nou is het zorgloos weer ook al. Jan heeft je gedacht er zeker niet bij vandaag. Hoe dat zo? Gooi ik som in? Je hebt niet één omgooien, hè? Nog één. Nou, vooruit. Pieters, een mooie roos, astroom. Die had ik wel vlot nodig op. Hoewel die man van Sloep ook op ploegschoen. Nee, dat mocht niet menen. Die heeft van die echte voetbalschoen, met van die kroppen erop. Om nou voor 1 keer in het jaar voetbalschoen aan te schaffen, is die al wat begrijpelijk. Ja, wat kost dat zo? Oh, we wieven van buren lijken een paar van 7 gulden in Nederland. 7 gulden? 7 gulden. Je moest de vaart dat vaker drukken, hè? Vaart nou. Hé, Sieber. Sieber. Ja, we hebben het ook. Waar jij nou het voetbal? Ja, we dachten zo, we moeten wat vaker voetballen. Niet alleen met staan met. Ik heb 1 keer in de week met een vrouw en half. En ik heb wel zien dat ze daar ook al lang zijn. Alle weken weer op mij. Nou, weet je wat? Dan moesten wij sport met speakers met koppels slaan. En vanavond dan club opbreken. Ja. Nou, weet je wat? Als jij nou wat Mali bij aan stellen, dan praat ik even met de slime door de broekers. Die voelen alles voor dan. Ik zou zeggen, ambtenaren. Ik zal die de broekers. Ambtenaren. Het donker krek om deur met de Sint-Anna partij.
We moesten het allemaal leggen tegen de kernen mooi. Want ja, zij voetballen veel beter dan ons. En nou zit ik hard naar huis. Ik zit nu besluiten, want vanavond zullen ze in Café Broekers een vergadering houden met alle voetballers van z'n dan. En er zit al bij wezen zelf. Maar we moeten even twee conversaties
Nou, de naam Kriek gaf probleem bij de bond, want er waren al een club met die naam. Dus we worden door voetbalvereniging Sint-Anne. Het gaat ook zo breed met de club, maar het ledental groeit niet meer. En zo stond vooral de vrouwen. Pene stikkerskopperij noemen ze. En het wassen van de broeken en de witte kubus zit ook niet altijd op. Nou hebben ze vanzelfs wel een beetje geliefd, die vrouwen. Nou, een klein beetje dan. Neem nou bijvoorbeeld Hildebrand Groen. Hildebrand maakte verleden zondag bij Sint-Anne Linnens zo'n maatschuding, dat leek hem eerst niet zo wijs. Maar hoe dat nou gerespecteerd is, weet ik niet recht. Ik zeg niet langer op. Maar er wordt ook in de gaten gehouden
meer of hij stond weer te knippen, te scheren en te voetballen. Hildebrand voelde de rekening van dokter Klippus niet te betalen, want door het collecteren van alles betaald worden. Maar nou zal ik verder, want ik moet nog bij Reense Kuken af om die wekelijkse contributie voor het veteranenteam te betalen. Kuken is namelijk penningmeester van ons veteranenploegje en elke week neemt hij de centen aan en aan het eind van het jaar draagt hij ze over aan de echte penningmeester van de club, Sjoerd Hoog. Ah, Frankrijk. Nou, Met jou. dan heeft hem ook al. Als je het over de dubbel hebben, dan... Is het dan over mij? Niet even. Ik dacht even niet mezelf. Maar Kuken is boer dat ik jou zien. Want ik moet mijn contributie nog betalen. Moet je bij? Mooi hoor. Ja, voor 2 weken. 20 cent. John, maar ook nog een week uit. Ja. Even kijken, 2 dubbeltjes weg. Zie je jou 2 dubbeltjes? Zeg, die centen. Heb je daar een vraag daarvoor? Wat je deden vertellen. Maar die centen bewaren in de podcast. De podcast niet. De contributie van het hele jaar. Na het eind van het jaar ga ik de centen aan uiteindelijk. Morgenavond heb je jaarbejaar. En neem je de centen mee. Maar dat podcast zit maar staan, denk ik. Ja, weet je. Dat doe ik volgend jaar weer. Heb je geen idee? Nee. Zo. Tot het jaar. Oké. Hoi. Alle centen in de podcast zitten voor een kapitaaltje in de kant. Moest nou eens kijken hoe smerig aan het rooster is. Er is een voetbal en alle keer die komt hij dus met smerige kleren. Die schapen stond bij elke benen. Hij die naders meer over, want er was nog baas voor je. Wat is dat echt voor leven? Wat wil die vent? Ik zie wel eens even hommelen. Hé, wat zeg je jou? Wij kunnen jou niet verstaan. En wat betekent dat? Oh, het is de volle mama. En hij kan ook al die in de bruggen. Oh, wacht eens even. Dan heb ik wat voor die vent. Ik heb in het hok nog een oude kopzakkeltje staan. Ik doe er niks mee. En Rees zal helemaal niet. Wacht je alleen op volle man? Ik zit die helft met jou. Ja, graag. Ik snap er niks van. Dan heeft onze Rees nooit weer om. En dan je bedenken dat het ding al jaren bij ons in het hok staan heeft. Dat is nou een mooi kakkeltje. Nou, dat is je zwaar, hè? Ja, moet je ook nog willen met het smeren knijpen. Ja, zou er wat in zitten, denk je? Hoezo? Zou er wat in zitten? Wat zou er nou in zitten, man? Dat ding staat misschien al jaren in de weg. Ik weet het deze niet. Ik denk dat er wat in zit. Kun je eens kijken? Ja, doe dat maar. Laat maar, buurvrouw. De volle man wat ongeduldig. Pieter. Net als mij zit er het zwaar. Misschien wel zin. Hoe zou die er nog in zitten, mannen? Dit is voor de man. Ik heb een mooi podcast. Een zwaar ding. Een hele zwaar ding. Het weet het dan toch. Wat doet het ding? Ik heb een dubbeltje. Een dubbeltje. Man, is jou in de plaats lopen? Deze kap is zo zwaar als lood. Daar had minstens een halve gulden afspieken. En kijk eens even, ben je er geen? Als ik hem nou open krijg kom, dan gaan je zeker nog weten waar hij nou is. Ik heb een skilling. Maar ook geen stuur mee. Zeg op. Hier ben je al 3 uur. Dank u. Oh.
niet bij. Dank meneer. Nou, is toch niet best, zie? Die brandkast is wat. Heel veel wat. Hij staat er niet meer. Hij staat dan zoveel zeggen aan de brandkast dat naar de handen. Wel nee, en men bedoel ik die podcast. Kijk, de zetting van de Peter aannemen wij. Morgen zou ik ze alle dagen een penny mee. Ik snap er niks van. Vanochtend stond je er nog. En nou? Ik moet Reeske wat vragen. Reeske! Reeske! Ja, wat is het? Wees ook in die podcast is. Weet wel wat oude dingen het mag. Ja, dat hebben we overdag verkocht aan de voorman in de stad. Voor 20 cent. Dat is een beste prijs. Oh, ik zie het. Ja, dat kan als je ze aardig elkaar hebben. Ja, dat dacht ik. Nou is het best. Ik wil de waarheid vertellen. Maar ik zie wel helemaal nooit op voetbal. Als dat een grote zendenis is, zult proberen aan te zuren. Nee, maar dat hoeft nog niet alleen te doen. Dat doen we met z'n allen. Want onvoorziene strokken, zoals dit geval, maar we met een ander zien op te lossen. Dat maakt het wel sterk. Ja, de eerste jaren van de voetbalclub waren zwaar. Teugenslagen, aan stikkende voeten en gemeen centen waren aan de orde van de dag. Maar er waren gelukkig ook andere zaken als alleen nog maar teugenslagen. We schreven 1939. En kijk, die tijd hadden wij de tijden mooi logisch. Wij komen toen wel eens naar Ameland met de boot van Olivier en van de Geest. Die boot voer Doenach van Zwarte Haan naar de Wadden. Toen wij van Zwarte Haan vertrokken, met Olivier en van de Geest, met Jerry Groen in het veronder, zo toch is er nooit geweest. Die droppig waren, die kregen broodzie, als ze klaar in het gebied, naar Ameland voor door sportzie, wij hadden nog zoveel plezier.
Ja, de vieren van de aardige lobby's binnen nou voorbij. Het is oorlog en ons land is bezet door de Duitsers. Ik kan niet al veel uur praten, want het is ons pet hier. Een nieuwe regel, die Duitsers in de Ermus. Ondanks alle ellende voetballen wij nog altijd. Maar het wordt er niet beter op, want ons rechtsachter wordt onderdrukt. Ik heb gehoord dat de Allieerden Rome ingenomen hebben. Dat het begint erop te liggen. Maar de lui hier weten niet dat ze na een verschrikkelijke winter beleven zullen. Ongezond, maar direct na de bevrijding ging gerucht van mond tot mond. Drees heeft een Canadees, oh wat is dat kindje in de sas. Drees heeft een Canadees, samen in de jeep en dan vol gas. Alfred zei dat Engels lang niet mis is, wil ze nog graag weten waar het is. Drees heeft een Canadees.
Unium een neitje vertellen. In Sint-Jabrik, achter de lege school, binnen in grote tenten Engelse militairen onderhoud. Guster, het was 28 april, kwam voor bij Jan Malta, bij voorzitter Siert, met de melding dat bij Siersgrap een verzoekblad was van de Engelse commandant. De Engelsen wilden daar een wedstrijd spelen in Stam. Het bestuur is gisteravond direct aangewezen in Café Broekers. Met pijn en moeite hebben ze een elftal bijna beschouwd. En vanavond zullen Siert Duurstra en Siersgrap naar Sint-Jabrik om met de commandant te praten. Wilde van Halten kan ook met. Als tolk, zo heb ik gehoord. De meesten zullen het Engels omzetten in een voor Siert en Siers verstaanbare taal. Ik zal alvast de link erop zetten, dan kunnen ze daar in ieder geval weer een praatje over maken.
partijen komen overeen dat ze dan de aankomst op 5 mei treffen zullen in de waaien, om 5 uur. Siert praat 100 uur over de bezettingsdienst. En het meeste doet haast niet als vertalen. We zullen nog even horen hoe het afloopt. We go home now. Yes. Home. Sweet home. We have no light. No light on the fiets. No light. We go home. You have no light at home. Soldier, send me 3 candles and matches, will you? And hurry. Hey, take out the boys, I see you. Take you so. Here are the candles and the matches. Well, see you on the bed, don't they? Alden? Goodbye. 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 Stop. We win the match, gentlemen. Goodbye. Wat broeder, ik kom in de koorlijk niet meer de kennis. Dat weet ik ook niet, maar misschien dat ze van pas komen bij de aanstaande vergadering bij Van der Heijboven in zat. Daar hebben we het helemaal niet. Wat waar dat de best niet. Mensen, kinders, wat maar daar volgen. Weet je wel hoeveel betalende bezoekers aan de week binnen? Dik 3000. 3000. Een geweldige belangstelling. Er worden op lijst platte wagens aansteekt. Daar komt de achterste rij in de hoofd staan. Dan komt hij ook al wat zien. Het wordt uiteindelijk 4-3 in het voordeel van de Engelsen. Maar dat mocht de pret niet bedorven, want avonds waren er een grote bal. Burgemeester Couperus moest voor dat bal zelfs speciale toestemming hebben. Op 9 mei vulden ze de wedstrijd namens op. Op toen wandelen de prijs. Je ziet er wel dat ik dat niet de krek weer opzetten. Want overdag is er ook een belangrijke wedstrijd. Het eerste is straks kampioen worden. En dan zouden ze promoveren naar de 4e klas KVB. Met ook maar een steventje al waard. Hier staat het. Er komen de jongens, ik zit dan er weer aan. Ze hebben weer wonnen, dat staat er wel aan. Ze voetballen aan het bloeien en de punties binnen 2. Want we willen en we zullen naar de KNV. Hey. En dan ga ik geloof ik, joh. Ja, volgens mij wel, ja. Hoi, nou weg. Staat hij er ook weer? Zeker. Oh, wat staat hij nou weer? Hij had nou een stukje over eten. Hij zei dat we voor de wedstrijd grauwe hatten met spek bij eten moeten. Dat vind ik nooit meer. Geen werk, hè? Ja, sorry.
afgeven. En als ik zo krijg, waarom is het goed? Nou, als wij je school gaan uitpakken, dan best kan het wel. Dan heb je daar geld, met al op. Heb je daar een paar meter bij? Maar je wel een redelijk idee, ja. Ja, die sporen bij school. Ik heb ook niet. Ja, alweer. Dat is een hele rekening. En die ook verrekte dier. Dat moet erin. Nou, we zijn nou de rommel van de vinger onderin gooien. En wat akkerbord en een grap bovenop. Dat is wel heel goed. Ja, dat ligt het best. Maar ik zal ook wel weer wat antwoorden. We gaan niet op takkenbos voetballen. Nee. Nou, we gooien aan boord en onderweg. Ik ben aan slot geweest. Die moet ik eens schrijven bij dan. Ja, hoe was het nog? Met kruiwagen? Nee. Ik praat even met Marcel van Dikkie. Ik hoor dat ze helemaal een oude brug maken. Joh, bitch, de frek door het nazi. Maar die ideeën met roos. Ik hoor dat wij maar eens even met een voorzitter praten. Ik ben benieuwd wat durf ik van de derde van te zeggen. Nou, wat staat er aan de kant? Nou, dan gaan we erin. Gewoon terug. Misschien was de club wel te klein. In elk geval kon het dus een krachttoer niet aan. Vereniging Plaatselijk Belang en de verbreding allemaal. Het bestuur voelde hun leden in de steek laten en trad af. Het nijkozen bestuur, met voorzitter Sjoerd Lauwenraad, trok het eerste elftal voorop uit de vierde klas KNVB. Organisatorisch rommelde het binnen de club. Ook aan het begin van de jaren 60 waren dat niet eens.
die de rustrouwen kwamen, zagen de ernst van de toestand in en spiegden weer een nijbestuur in Nanden. Koop Jansen, Lutsen Mathussen en Joost Solsma stelden het voor een jaar beschikbaar. Het had de club er gelukkig doorscheurde. De vereniging kwam, wat de bestuurlijke kant betreft, aan het eind van de jaren 60 weer in een rustig vaarwater. Correct zo rustig aan het in de rust van de voetbalwedstrijd bezig zijn. Principe met principe.
niet snappen. Maar we graag een eigen club oprichten. Ja? Voetballen? Hoor ik dat goed, hè? Ja, dat hoor ik goed. Ik dacht dat je wat zakelijk voetballen wou. Ja, maar dat willen we. Maar we graag een eigen club oprichten. Club oprichten. Jou snap het. Ja, Piet, snap ik het. Maar je praat er ook zo'n duur en op. Wij willen een eigen club oprichten. Ja, ik hoor het al. Vroeger kwamen de biertjes uit het oosten, maar de halve biertjes zitten hier in het noorden. Maar hebben jullie wel speulen, een leider en een trainer? Nee, dat niet, maar ik denk dat we Pietje in huis vragen dat die niet mee hebben. Als je mij vraagt, wat je vragen maar niks. Maar als je mij vraagt, dan moet je met alle speulen die hier op zondag kunnen of willen voetballen, naar de stuur stappen en het besluiten dat er een leven gekeken wordt en samen voetbal gaat. Ik zou zeggen, doe een voorstel dat oprichten van de zaterdagoordelen. Maar kom, stel aan de zuster Pietje, ja, laat zien, kom bij je. Ik heb raar last van speulen in de rug. Nee, ja, wij hebben de bed, hè? Ja, Dan ben je begonnen. dan al wie, dat is niet geen idee. Als wij een zaterdagoordeling krijgen, in de bestaande club, dan heb je niks te maken met velden, goals en ballen. Weet je wat wij nu moeten? Wij moeten met de wetsvorm aan tafel komen. Dat zou niet verkeerd wezen. Maar we zitten dan maar met die club in die doen, hè, bij CVO. Zeker ook heel zonde. Oh, dat zien we goed wel in. Nou, wist je. Waar zeg je toe in het veld? Dat zal best weten. Dat gebeurt ook. En weet, ons punten weten. We staan met 4-0 achter. We winnen met 5-4. En met de boven niet. Ik maak ze al een regels. Nou, die zaterdagafdeling, die kwam er. Op 9 maart 1970 had er een extra ledenvergadering hier in ons huis. Daar wordt besloten om een zaterdagafdeling van de club op te richten. Het zaterdag 1 begon onderhand in de 4e klas FVB en het leverde slotenamens een kampioenschap op. En verleden jaar promoveerde het zelfs naar de 2e klasse. Met de zaterdagafdeling begint de club te groeien. Er binnen al 8 elftal. En het is maar goed dat wij het sportterrein van de gemeente aan de hand van Sanderstraat Brugge kennen. Het Zunnerzeen promoveerde na 20 jaar weer naar de KNVB. Dat wordt ook wel vierd. 20 jaar. Het Zunnerzeen speelt altijd op het veld bij de beeldbal die op 3 maart verleden jaar opend is. Zo'n doel komt de ploeg voor het eerst na een wedstrijd even bijkomen in een echte kantine. In ons geval is dat bij Jan en Jannie.
Dat ze geen gekke trek een vuil inhalen, man. Want dan krijg je een lijn met de sky. Nou, goeie Jelle. Ja, goeie Jelle. Dit is ook een mooie boel. Nou ben we vandaag 4 november 1973 en dan zijn we al winterstop. Niet dat het nou vriest of dat er al batsen sneeuw liggen. Nee, de Arabische minister van Olie, Sheikh Yamani, heeft ervoor gezorgd dat de Verenigde Staten en Nederland geen olie meer krijgen. Dat Amerika geen olie krijgt, dat kan we niet schelen. Maar Nederland, wij, door dat gezoorde bieden, zitten wij nou bij oude olie zondagen. Nou ligt mijn kalkwagen gelukkig niet op open. Nou, ik zou best grieten kennen. Maar omdat het voetbal wordt, hoef ik ook niet te grieten. In het seizoen 73-74 gaat een grote wens in vervulling. Op het sportterrein Davenwaard wordt het nieuwe clubhuis in gebruik genomen. Een mooi stenen gebouwtje met kleedboxen en warme douchen. De familie Algra krijgt het beheer over deze kleine kantine. Als in 1975 het voetbalterrein over de kop gehaald wordt, kunnen met z'n allen met vriendschappelijke wedstrijden houden. Heerenveen, Cambuur en het noordelijke amateurteam fleuren de kermis op. Maar laten we even voorom gaan naar 1974. De wedstrijd van het zaterdagteam is Kerkelo. En de kleedboxen en de warmdouchen zullen zo voor de eerste keer gebruikt worden.
moet er ook niet aan denken op een koud bollenzaaltje de voeten wassen worden in bollen met koud water. Nee, er gaat niks boven heen. Dan ben je eindelijk douchen met lekker warm water. En wees, dit warme water, hè, dat is ook absoluut voor de boeren. Des te langer dat wij hier boeren staan, des te beter dat het voor ons is. En zo zal onze bestaansverbeter worden. Het mens snijdt altijd aan twee kanten van de maar twee. Ja, dat mensen aan twee kanten snijden. Wat langer heb je onder je heren met douchen staan? Wat meer dat de vereniging betalen moet? Nou, dat ben je mee. Dat warme water, dat maar een 8 tot de oor weten. Maar je bloed hem nog. Maar voor de bloedsomloop van je penningmeester is dat niet zo goed. Meer aan boven. Dat ik denk, aan de bodem mee aan te gaan. En door het warme water van je, dan komt er een busje al eerder omhoog, man. En eerst, dan moet ik hier burger worden. Trouwens, ik ben er al langs komen. Ja, wij erover rollen. Leef eens aan. En dan ga ik nog even naar jullie algen. Ik nog even naar het doelpunt. Alright. Naast terreinrecht ben ik ook nog opzichter van ballenhokken. En met die ballen heb ik een speciale baan. Als je er lang mee omgaat, dan worden die ballen op lijst een stukje van jezelf. Mensen zoals Jim noemen die ballen deurgaars doorts. Jim denken dat een bal een lapioleer met wat lucht is. Maar ik weet gelukkig wel beter. En omdat het toch een speciale avond is, neem ik je met in de wonderwereld van de bal. Ben je dan groens wakker? Nee, ze slapen alle jaren. En alle weken zeg ik weer. Opstaan of eens in je minuut slapen. Dan worden drietjes en viertjes rollen. Met de eetjes en effen. Maar ja, dat wordt niet meer naar je luisteren. Dat is er niet meer bij. Maar, hoor je meteen aankomen? Nou maar goed, dat je de deur openstaan laten hebt. En wij ook wat licht onder de kamers. Hé, en met die, wakker worden. Oh, meer zijn bal nog een doel. En ik krijg een akelige droom. Oh, ik krijg nog een ooievel als ik er aan me ronddenk. Ik droomde dat ik een Barbiebal was. Dat ik achter het glas liep, met zo'n rijmoederige vreemd op me. En er kwam zo'n gruwelijke vent met een akelige kop. Toen loop ik daar op karton zitten schudden. Schieters benauwd buik. Nou, verder, daar is een skier gemaakt. Nou, toen kwam er twee grote klauwen aan om dat ruutje open te doen. En dat was krijg het ruutje dat ik achterlooi. En duwen. Ja, goed, toen word ik wakker van die en al dat licht hier. Kan er een de deur openstaan, hè? Ja, die jongen van Van Kollet en die krijgt twee. Een wat pion. Oh, het is spul daar. Het is veel daar. En het is mooi weer. Het is mooi weer, dat trekt. Want deze week heb ik 2 keer 3 kwartier in de regen en in de drek overal. Dat ik in land zie. Daar krijg ik wel zo'n skilverige huid van. Hoi. Het ben ook altijd dezelfde die uitslapen heeft. Weet je nog niet dat het spul daar is? Dat is overdag een rollen rond bij zaterdag 2. Rollen? Ik wil niet dat het voetbal was vandaag. Maar, zie me naar buiten. Het is mooi weer. En het naast iedereen. Ja, maar ik weet niet wat ik weet. En wat is dat dan wel? Nou, de club daar waar je bal bij houdt, is vandaag 50 jaar oud. De Skoppers die vieren feest. De Skoppers vieren feest? Dat betekent dat ze vandaag niet aan het dienen om te voetballen. Dan ben je vandaag vrij. Geloof dat we woensdag aankomen. Zeker eindjes vanochtend naar deze toelaat. Dribbel met het bal. Ja, dat ligt wel wel. Even zien dat er maar een bal bent. Oh, op de ogen. Dit is wel een aardige dag. Dus. Hé, dat zie je. Neem Koos zonder een bal met. Daarvan heb je het, Ja, hou even. Keus was nog niet wakker. Keus al lang nog met de rommel aan. Ja, als de Skoppers
Koos, weet je dat wij bouwen ook schaduw. Ik denk dat wij de lucht laten leren als het deeltje bent. Kun je mij dat Koos niet bijbrengen, joh? Nee, joh, er is maar één man bij de vereniging die dat weet. En dat is ons Trooiknecht. Die heeft ons vertrouwen. Hé, als het vandaag feest is, hè? Feest? 50 jaar jubileum. Ja, 50 jaar. Als het vandaag feest is, waarom traint Koos de hefjes dan? Die Koos is een fanatieke trainer. Wat is fanatiek? Nou, hij heeft er al eens merken dat de ene schot die schrijft gat in zijn handen. Ja, nou en af. Ik bedoel, als ik een schop krijg van Willem Hiemstra, of ik krijg er een van Rens van Koten, dan zit een wereld tussen. En die fanatiek is, die geeft het nooit. Die komt harder tegen de bal en traint vaker. Stel eens woest, kom op eens aan. Nou, heel weer. Nou, de jaren man wel correct weten hoe ik het hier heb. Als we deze plan hier nou nu halen, en we geven die lagen voor de overheid, die geven we daar bij. En we krijgen hier ongeveer een paar voor de jeugdbal. En we krijgen hier een paar voor de seniorenbal. Hoe liggen daar dus toe? Dat is een goed idee, denk ik, jongen. Ja, dat. Ik kan alleen maar een echte zoet terugkomen. Ja, en dan heb ik gewoon een mooi sport. En dan kan het wel eens niet meer verrissen. Dat is waar. En die overtallige bal die niet zo goed met is, die moet een portjesjeltje. Ruud met die rol. Die moet steun opzien. Dat gaat weg. Die kan het bij grafisch merken. Nou, kom op. We gaan op ons huisje aan. Want we hebben door de receptie. Hij hem dat hoort? Hij hem dat hoort? Graaf Huusmergers. Graaf Huusmergers. Wil ze mijn padorie bij Graaf Huusmergers gooien? Bij ieder stiersdrap een grote auto. En we hebben al aantjes Graaf Huusmergers. Oh jong, stil nog maar te jammer. Er komt toch niks van in. Laat Jalke de Jager en Henk Soers van maar uit. Desnoods raadslegen wij het vakbond voor ballen in nood. Ja, maar als best met dit koud en er is er niks naar beneden brengen. Ja, ho even. Je houdt er nog nou een reden om je afvoeren te laten? Nee, de rest heb ik niet aan. En dat deed ook niet ouderdom hoor. Nee, wat bestaan. Ja, de heb een keer een trap gekregen joh. Van boven van de ploeg. Hij schot een goal. En toen riep hij mij niet goed. Hij schaamde me als het ware. Ik had toen een eerste goalrollen zelf. Maar ik ben op eigen kracht dasnacht tussen de balen te landen gekomen. Mensen, bal naar maar toe. Hij staat schaap achter de gezicht van die keeper is hier man. Die had het mee. Rosso, eigen kracht tussen de bal? Dan wees dat bij Barnum nog niet maar bemoeien met het verloop van de wedstrijd. Nee, dat kan wel wezen. Maar door mijn actie wordt het zaterdag 1 in 76 al tweede klasse. Ik bedoel, als aanhanger van z'n dannen, maar ik de spelers heus wel eens op dienst geweest. Stil, komt er een aan. We schreven 1981. En de Zuiderwallen bestond voor het seizoen uit 4 elftallen. Sint-Anna 1, 2, 3 en 4. Wat doen we andere ons? Ik zou een dubbelijk niet lang wisselen. Maar, nou waren er te meer spelers voor 5 elftallen. Maar in het café de Stadhouder staken er nog maanden de kop bij een ander. En zo kregen ons PV een prop naar leden die voor het eerst de bal aanschoppen. Johannes Wielsma, Harm Henk, dat soort van mannen. De oudjes
zogenaamd het vierde kreeg. En dat vierde wordt vanaf een minuut naar half. Nou, ik zal de liefde maar even opzetten. Dat hebben we natuurlijk ook al.
Sinterklaas en zingen. Ja, naast het voetbal kon het vierde ach zo goed zingen. Elke keer had er een speler van het vierde trouwde, dan kwam de hele selectie op rol. En dan zongen ze. Ons Harry heeft zo flessen van techniek. Zien leugenstand, er blieft frustreerd achter, hij drooit ze dol en brief. Oh Harry, hij drooit ze dol en brief. Oh Harry, hij drooit ze dol en brief. In vierde en Harry een hele makkelijkie, hij staat in zijn cirkel. Hij vindt hem de best en functioneert prima, hij geeft hem de zuiverdel. Wij waren in de wouden en Harry van de partij. Toen zei de zoon van Piet, doe maar het al op dingen zingen wel, je stak het in vol als ik mee. In de late uren was ze de politiepartij. Oh, we waren nog wat bestellers. Ah, de Pettersvelde en Rivella. Dat ze
zelf zeggen, wat is ons trooinknecht? Geloof vanochtend. Maar dat zit zo. Ik heb wat ruzie gehad met mijn wiel. Ja, tien binnen tien. Rollen worden wel eens een beetje dwars. We winnen alle van die Dolomina's. Ze willen ook wat te zeggen hebben en daar geef ik ze groot gelijk in. Maar dat wie van mij wil er niet aan. Die wil niks aan als achter de aanrijd. Maar andere vrouwen willen de liggende rechten als mannen. En ook binnen ons voetbalclubje wordt er al gefluisterd over vrouwenvoetbal. Maar nou ben de baan weer dwars. Nou, ik zal de Lindeman even opzetten. De aard wordt straks ook nul. Maar, wat is het dan? We willen gezellig naar
dan heb ik er ook again. Het veld wordt over de kant, wie kan dat doen? Maar gaat zo'n gasten. Ja, dat ben ik van die vraag. Zou het niet verstandig zijn dat wij daar misschien op in? Wij moeten naar een rol zijn. De gemeente heeft Landman van Vito. Worden dat opgeveld nog niet? Wie moet dat doen? Ik ben zo op uren morgen. Wij hebben maandag een grote agenda. Dus jouw willige dames toeval. Ik ben van een klein radertje in een heel groot rader. Ons voorzitter Tiersraad, die heeft het afgedrukt. Wij nemen hem wel eens wat meer genomen. Maar ja, een mens heeft het gelijk bij de hand niet. Eén van allen. Eén van allen. Ja, één van hand. Ach, de mensen mogen het niet nog te gaan mee. Ja, en de binnenkomt is best wel een wat extra oren. Dat ben ik zo in. Niet zo hartelijk. Maar de vrouwen hebben dan het hard voor werken om in alle vrouwenvoetbal in zijn namen te krijgen. De eerste jaren waren zwaar, maar ze hebben volgehouden. En een opmerkelijk feit is dat de vrouwen in 5 jaar hier maar liefst 6 trainers versleten hebben. Nog altijd zat de club met 2 velden die veel te ver uitgenomen waren. 1 bij de Beeldhal en 1 in de Waaien. De vorige maand, het was juni, viel er dan eindelijk het besluit in het gemeentehuis dat het sportcomplex met 2 terreinen uitgebreid worden zou. Maar het bestuur van de VV en van de stichting De Waaien kregen ook plannen, grote plannen, uitbreiding van de kantine en de kleedboxen. Max de Jong en Klaas Steen kwamen al gauw met 5 tekeningsopdrachten. Alle gaan plannen om de bestaande kantine en kleedhokken uit te breiden. Maar Max en Klaas hadden ook nog een ander plan. Een plan dat nog niet helemaal al was. En van dat plan wist ook nog in één belang. Behalve natuurlijk Max en Klaas. Morgen, we zijn dan zaterdag 5 oktober. Zullen het dagelijks bestuur een goede foto geven, want dan zullen ze beginnen met het uitzetten volgens het oude plan. Zullen we er nog even? Maken we de beeld.
je, maar ik doe het. Kijk er net klaar. Dan krijgen we fjouwer gelijk immers. Alle jij maar douchen. En bij de wc's. 4. Dan hebben we hier klaar. Rommen, stiers, terug naar de gelijk immers. 2. Dan is het klaar. Dan wil je straks een beeld en wedstrijd spelen. En betekent het daar al in. Ja, dan maken we klaar bij gelijk immers. Van die stiers erover samen. En dus niet voor aan een berg hokken. En dan bezig strijden bij 5. Maar opslag. Maar je hoeveel materiaal? 3 bij 5. En dan komt hier een mooie zusje. Mooie zusje. Tjerkelhoes van het extra opslag. Nou, hoe is die dat dan? Nou, wij komt dan even verreden naar die nieuwe kantine vandaag. Ja joh, wij komen te denken. Dingen? Nou, jongens, dat we het woord nog. Die nieuwe kantine, die komt daar. Daar komt die nieuwe kantine. Dat weet ik wel. Die man heeft lang niet met de boer bij zijn auto. Ah, dat is een eigen idee. Meer dan. Zorg dat die kantine ver komt. Ja joh. Hij doet een bobben bouwen. Hij komt bobben op is gelijk in. Dus met een mooie grote ronde kantine. Allemaal een laan gooien met kolmen meter. Hoe groot zijn jou dat die kantine wat? Nou, we hebben het ding met een ander bouw. En na een jaar rotten en branen stond hij er dan. We hebben lezen op 21 november 1986 het openingsfeest was. Er zit ook nog wat skiernis aan deze kant binnen. Want de Bielsen zit gewerkt binnen in de kleine kantine, wat nou het nieuwe kabuut is. Dat binnen de Bielsen van de oude scholing biedt het veel met Luw verbonden. En de braantrap komt van de eigen zuurfabriek die hier in onze gemeente staat. Nou ben we inmiddels komen bij het seizoen 87, 88. En er wordt gestierd dat wij het eens hebben mogen over onze standaardelftal. Want het gaat niet zoals het moet. Neem nou bijvoorbeeld. Wat gebeurt hier? Wat was nou hier? Ik hoor dus niks in de lijn. Is er ook wel zeker? Dit is mijn tekst. Ja, weet ik dat zeker. Ik heb dit stukje wel 50 keer repeteerd. Er staat er ook goed in je hoofd, zeg. Nou, moet dat niet herhalen. Weet wat moeite wil die in hemelsnaam met. Ik hoor dus stukje in de lijn en nou hoort hier niet dus. Maar wie is dat dan, man? Ik zal wel zeggen hoe je. Juist. Nou, zo wij zien we die liggen. Juist. Nou, weer. Eens kijken. Wat zie je? Even starten. Eens kijken. De rijknecht komt op met Calabara. Ja, dat ben ik. Ja, nee, dus. Dat heb ik gehad. Ja. Hier heb ik het. Hier staat geschreven dat ik deze zin zeggen moet. En dan staat er dat ik een beetje maar lachen moet. En dat ik weer zeg. Nou, Hier. Klaar. Maar dan er niet meer, man. dan moet ik hier. Deze kijken, ja. Dus. Nou, tekst laten nou. Kijk even op. Nou, kijk eens mij dan. Kijk. Dat klopt. Dat zal dat zijn. Ja. Maar hieronder staat dat ik deze regels heb. Dat zeg ik gelijk heen. Dus dan moet het weer. Nou, dat doen we niet. Wie hebben er vrees naar geschreven? Ik weet het niet, jongen, maar dat heeft al geleerd. Nou, kom er dus steek voor. Laten we gewoon weer beginnen. Zodra de foto in beeld komt. Kijk, wij als terreinknechten hebben maar één groot voorbeeld en dat is Sjoerd van Dijk. Wat deze man voor de VV gedaan heeft, en dat doet het, is met je pen beschreven. Nou, dat wordt niet te hard zijn.
is je leven? Ja, nou, dan beginnen we dan met. Ten eerste, hoe lang loopt Sjoerd nou in leven achter de reuzenkar? Nou, hij is in 1963 begonnen en het is nu 88. Dus 25 jaar. Nou, een voetbalveld met 2 zeilingen van elk 100 meter. Dat is 200. Dan hebben we 2 doelingen en een middeling van elk 65 meter. Dat is 3 keer 65. 400 meter. 400 meter. Dan komt er ook nog bij 2 keer een tassendoel. Nou, dat is ook al, dat is toch al. Nou, stel nou dat je een 25 keer in de winter een half jaar kan. Nou, dan zit je dus nog al op 25 keer 500 meter. En dat is... Nou, dat is 12,5 kilometer. Nee joh, ja, 12,5 kilometer. Ja. Goed, Sjoerd is nou 25 jaar, dus dat wordt... Sjoerd is al, hè? Ja, natuurlijk, is het niet. Ja, ik begrijp het. Sjoerd is al 25 jaar. Dus dat wordt 25 keer 12,5 kilometer. En dat is ongeveer... Oh, dat zal een dikke 300 kilometer zijn. En dat is een eind. Kun je je dat voorstellen? Nee, dat ook niet. Nee. Nou, stel. Dat je de kalkwagen in een mooie delt zetten zou. En je begint te krieken. Dan pak je weg. Nu is het dan. Over welke? Donium. Kruiger. Harlingen. Over Surf. En dan gaan we de Oxendiek over. En dan gaan we richting Amsterdam. Dan gaan we. De fabrieken over. Richting Breda. En richting Antwerpen. En dan hebben we nog maar 300 kilometer op het Zo, dus al nou door is Sjoerd met Kalken een punt ergens tussen Antwerpen en Gent passeert. Dus, beste mensen, als je maar naar Frankrijk gaat en je neemt dezelfde route die Sjoerd Kalk heeft, daar ging het. En je hebt van die vervelende, jelende kinderen op aangemaakt. Die roepen bij Utrecht al, hi, man, ben je er? Dan kun je altijd naar die dikke witte streep op het midden van het wegdek wijzen en zeggen, nee jongens, we willen Sjoerd van Dijk nog steeds niet te doen. De laatste 3 seizoenen, en vooral de jaren 89 en 90, passeert het niet veel aan toevalgrond. Maar één ding mogen wij niet vergeten, en dat zijn de jaarlijkse feestavondjes. Tot aan 1988 bestond zo'n feestavond uit een happy, een snappy en de onvermijdelijke bingo. Maar de afgelopen 2 jaren traden een 6-tal leden voor het voetlicht om de feestavond een andere dimensie te geven. De kleine, wildse komedie. Goedenavond, dames en heren. Ik weet vanavond, ik ben wat meer stiefel, maar de bronnenknecht kon mij verplegen. En
wat is die eerste prijs? Dat is het bijwonen van opname van John van Ron Brandstedt. En dan was het een versie ook in zin. Nou, daar had je al zien als in aanstellen. Want Ron Brandstedt, nou die maakt nou wat los, hè. Dus ze gaat in de trein, heel in het zonnige kabel op naar Hilversum. En ze belandt daar in de videostudio. In de Rode Gang daar. En daar kwam het Ron Brandstedt nou. Ben je ook Jelsie Ketelap? Ah, jezus. Ik ben Jelsie Ketelap, u was. Ja. Nou, dan zit het zo, hè. Zo rond. Dan heb je aan de uur 10 van het opname, die moet even wachten. Maar dan ken ik wel even met mij de Hilversum draaien. Dan laat ik er even zien. Want die rode auto die staat te komen. Nou, dat weet al wat zelf. Dus Jelsie bij rond voor in die rode auto en toen wordt het wat. Nou, de Hilversum binnen, hij vertelt wat. En op een gegeven moment bij Stil van Zonsie, de stad rond. En dan die zei tegen die Jelsie, ik snap wat ik moet doen, gaat hij even maar oefenen. Nou, dat gaat Jelsie ook wat doen. Maar wat doet het dan? Ron die doet de broek los. Als hij rode penis direct is ervoor ging. Maar Jelsie, die nog een achterhoofd van, die pakt een been en die stroomt. En dan ook al echt de groep en de spijker bent maar in de Elke keer had ik dat in, kan ik zo. Maar ze weer in te zien aan de
ik laat hem niet vaak in de steek. Ik ben er wel uitgeknopt. Maar nee, om die waarheid te zeggen, het zit zo. De makers van de revue en mijn vroeger, dat ze dus ook alle vader op de revue. Ja, zo zit dat. Nou, ik zal aviseren, want ik wil een mooi plaatje voor in de zaal hebben. Dan kun je alles volgen. Ja, zo zie je Zo, dat nog tot ziens. Dus, kan ik ook. Nou, om mij keer over hoor. In het jaar 1505, de 22 februari, sloot hertog Georg van Saxen te Leipzig een overeenkomst met Thomas Beugelaar en de broers Jacob Floris en Dirk van Wijngaarden voor het bedieken van afbeelde land ten noorden van Belgium en Peter. Werklui uit Holland togen aan het werk met scheppen en kruiwagens. In 1508 plooide die begon. Op 1 november 1570 wordt het die zwaar beproefd stelt door een verschrikkelijke orkaan. De dik brak op veel plakken deur en veel mensen verdronken. De bilkens van het eerste uur hadden het zwaar te verduren. Zie je, zo begon vanavond de 25 mei 1991 om 8 uur de eerste helft van ons voetballerweer. En nou zullen wij eens eventjes luisteren hoe het ooit zit met de verlenging. Nou, toevallig alle mensen staan op de laatste plaats uit een boekje. Hij moet lezen kennen. Daar staan we, een hele leden. De eerste wedstrijd vullen zij. De voetbalbol, maar praten vrede. Met weer een eigen club erbij. Met de verre, rond en wat leren. Zo wachten zij de eerste bal. Die van de deur, de jaren dieper. In de goal was de bal. In de lange korte broeken. En een hagelwit besroen. Zit dan een stof door alle hoeken. Op een slot en een oude schoen. Is er gelopen in je woorden. Want de kind komt al gedaan. De voet van deur gaat nooit verloren. Die baby nooit al 60 jaar. Er lag iemand om te verschonen. De clubberarm, het hakkie zit. Het ander nam de rappe tonen. En in die al hoe het blikken zit. In het dopen met kantwater. Zoals ze zijn, hun voeten schoon. En met het club, huispad verlaten. De warme douche, al heel groot. Mensen geloven in je woorden. Al de vrienden van alle jaar. De voetbalclub gaat nooit verloren. Die heeft je al 60 jaar. 60 jaar is hier nog voetbal. Heel hard
leven. Een reclame voor Brengel. Want wat zij ons elk jaar geven, onderhouden bij het veld. Wat voor wij zonder hulp beginnen. Oei, ik nooit bestaan, dat we geen leiders en trainers binnen. Kan ons vereniging aan de maan. Dat zijn de spelers allegaar, al vinden wij nou niet de beste. Misschien wel kan, dan aankomt ja. En als je dan dus zeggen kinderen, ze dan omhoog, de kampioen, het zwarte wit, zullen overwinnen. Daar ging je heen, wat heugen doen. Ze geloven in je horen, al de krieg komt allegaar. Als hier die mooie grasmat leggen, de groene longen van zijn dam. Je kunt niet anders als één ding zeggen, kom op ervoor, de teugen aan. 60 jaar sport bedrijven, op het mooie sportterrein. Altijd kunnen wij er trots op blijven, zit aan de buursters groot en klein. Het voetbal zit ons in de bonken, het voetbal zit ons in het hart. Als de vlag weer staat bespronken, met onze kleuren, wit en zwart. Witte grote weerwoorden, altijd zien ons allegaar. Wat leuk en nooit verloren, ik weet niet of dat zelfde gaat. Witte grote weerwoorden, altijd zien ons allegaar. Wat leuk en nooit verloren, ik weet niet of dat zelfde gaat. Ik denk dames en heren dat ik de tolk van je Malaga ben wat ik zeg. De buitendag. Hartelijk dank. Je hebt er wat van gemaakt. Je hebt er een prop geroepen. Je hebt er wat van gemaakt. En ik wou daarom graag. Ik wou daarom graag even. Nel, de grote regisseuse, Nel de Jong. Dat is de eerste blok. Ik kan hem zeggen, ik wou hem zo ook even noemen, Jelle de Bruin met zijn staf op de achtergrond. Ik wou hem graag hebben, dat is je misschien bekend, de schrijvers van deze revue, Douwe Zwart en Gerrit Jaaps de Jong. Zal die ook even fantastisch, jongen. Ik heb er diep respect voor dat je dus zomaar uit de mouw werkt bij Weedagen wel wat Gerrit kent. Daar komt hij aan. Ik weet trouwens even zeggen, moet je even naar die speltje van, want die had eigenlijk allemaal ook kregen, maar die heeft Gerrit
ik overdag ook kregen. 25 jaar namens de KNVB, actief, zowel Arie Bomen als Gerrit. En maar ook opvallen. Jongens, hartelijk bedankt. Het was geweldig. Ik denk dat de dames en ambulance binnen om je Ruker, een kolom aan te bieden. Als het goed is, moet het zo wezen. Ik weet niet waar de dames binnen. Of is men al bezig? Ah, daar gaat het aan. Heel hartelijk dank. Ik denk dat je hem echt, ja, de eer met behaald hebben voor al hetgeen en alle tijd die je weer ingestoken hebben. Ik heb ook merken aan de zaal dat men metleefde, zowel voor de pauze als na de pauze. Men bleef enthousiast. Iedereen was een beetje nieuwsgierig wat die kleine Beelse revue worden zou. Maar ook wees dat er bij was. Ik zou dit keer nooit missen. Dus al iets klaar. Nogmaals, heel hartelijk bedankt. En ik heb het nou één keer besluiten met 60 jaar.